De buurtsuper van Nijmegen gaat sluiten. De gezondheid van Henny Lindels maakt dat hij zijn winkel los moet laten. Hij is een echte BNO, oftewel bekende Nijmegenaar geworden. Maar eind dit jaar zal Henny Lindels zijn buurtsuper dan toch echt gaan sluiten. Zo'n 56 jaar lang was Jan Lindels, zoals de winkel heet, de eyecatcher van het Nijmeegse waterkwartier. Het was niet bepaald een standaardwinkel, want in het geel zwet kwam je er echt niet binnen. Ja, het is zover. Na 56 jaar en vooral. Ja, gezondheid redenen. Hè. Het hertje wil niet meer zo goed. Ik was laatst bij die cardioloog. Die zei, dat hertje van jou is rood-groen zwelt. Ik zei, dat kan wel eens kloppen, ja. Maar het tikt niet meer zo goed. Ja, daar moeten we even iets aan gaan doen. Het prostaatje begint te piepen, dus ja, het wordt moeilijker. 56 jaar geleden begonnen de ouders van Henny de buurtsuper in het waterkwartier. Die de naam van de vader van Henny kreeg, Jan Lindels. Ja, mijn vader en moeder hebben hier toen de tijd hier de boel opgezet. Hele andere tijd als nou. We zeggen op zijn Nijmeegs, maar krabben en bieten hebben ze het geld bij elkaar gekregen. Maar dat was een hele moeilijke tijd om te beginnen. Maar ze hebben alles overleefd en daarom zaten we er nog steeds. Henny hoefde zelf niet lang na te denken om de zaak van zijn vader over te nemen. Ja, ik vond er wel meer als... Ja, maar mijn vader was niet blij dat ik niet doorleerde, maar aan de andere kant denk ik dat hij toch ook wel blij was dat ik het toch overnam. In die 56 jaar is de buurtsuper een begrip geworden bij bewoners van het waterkwartier. Met pijn in het hart moet hij dan ook afscheid nemen van zijn klanten. Want voor veel klanten betekent de buurtsuper veel. Ik ben nog steeds, iedere dag ga ik met plezier hier naartoe. Ik heb hier altijd prettig gewerkt. Veel over NEC kunnen ouwehoeren. Veel als winkelier kunnen dienen in deze buurt. Ook nog tijden meegemaakt met het pofboekje. Gelukkig is die tijd er niet meer. Anders was ik een miljonair geworden. Geintje. Maar ik denk dat we wel iets betekend hebben. Ik denk als het rek goed bekend is dat we ermee kappen, dat er nog links en rechts nog wel een traantje gelaten wordt. Maar ondanks dat hij vanwege zijn gezondheid moet stoppen, blijft Henny, zoals we hem kennen, optimistisch. Uiteindelijk komt alles goed, hè. Je snapt het wel. Alles komt goed. Hè. Met de club, maar ook met ons. Hè. Ik ga direct, wie weet wat ik nog van een leuke hobby ga doen. Het is vandaag Werelddaklozendag. Een dag waarop er meer aandacht is voor daklozen. Ook in Nijmegen. Met Vagabond City Tours kun je het hele jaar door stadswandelingen boeken. Met een gids die je de stad vanuit een ander perspectief laat zien. Deze rondleidingen geven je de kans om in de schoenen te staan van mensen die dakloos zijn. Vandaag gingen ze op pad met studenten. We hebben een stadswandeling met thema dakloosheid. En het persoonlijke verhaal van de gids is leidend in de rondleiding hier toevallig in Nijmegen. En in die wandeling vertellen mensen hun persoonlijke verhaal hoe het is om dakloos te zijn of zijn geweest. Als je meeloopt met de stadswandeling zie je veel meer van Nijmegen. De gids vertelt de studenten over hoe het is om dakloos te zijn in de stad en deelt eigen ervaringen. Je kijkt dus inderdaad met andere ogen even naar de stad. Waar je normaal, als je nu wandelt lekker door de stad heen, is hartstikke leuk en mooi en aardig. Maar als mensen je erop gaan wijzen, dus mensen die dat te ervaren hebben, dan laten ze je dat hoekje zien waar mensen gewoon 's nachts hun plekje vinden om daar maar te gaan slapen. En allerlei van dat soort zaken worden er besproken. Dat krijg je dan ook te zien en dat krijg je ook mee te horen. We hopen hiermee dat mensen wat toleranter worden, wat verdraagzamer worden en nou ja, meer begrip voor de situatie waarin mensen terecht kunnen komen en hoe dat zo komt. Dat kun je dan rechtstreeks vragen aan zo'n persoon, zonder te oordelen. En dan kijk je dus ook anders tegen iemand aan. Dus dan krijg je ook andere ogen om naar een persoon te kijken. En het is vandaag Werelddaklozendag. Wat vindt u ervan dat er zo'n dag is? Het zou niet moeten mogen. Het zou niet moeten mogen. Het is helaas dat het moet. Maar het zou niet mogen bestaan.
Koning Willem-Alexander komt volgende week dinsdag naar Nijmegen om het 100-jarig bestaan van de Radboud Universiteit mee te vieren. De viering vindt plaats in het Concertgebouw De Vereniging in Nijmegen. Daar worden toespraken gehouden door onder andere burgemeester Hubert Bruls en wordt de nieuwe rector José Sandos geïnstalleerd. In de pauze gaat de koning in gesprek met studenten en medewerkers van de universiteit. Hij wil met ze praten over de Nederlandse identiteit, de kunstmatige intelligentie en duurzaamheid. Een nog onbekend persoon heeft maandagavond auto's bekrast in de Pauwstraat in Wijchen. Volgens een getroffen bewoner van de straat gaat het om minstens 16 auto's. Ze zijn vanaf de tunnelweg de Pauwstraat ingelopen en hebben geen auto gemist. Zelfs bij auto's op de opritten zijn de motorkap en zijkanten bekrast. De politie heeft via camerabeelden de dader kunnen achterhalen. Ze hopen er onderling uit te kunnen komen. De B-Boys timmeren momenteel hard aan de weg. In coronatijd werden ze vooral populair met hun grappige vlogs vanuit de bibliotheek. Maar nu hebben ze zelfs een theatertour. In de kinderboekenweek rijden ze met hun bus langs 17 basisscholen om hun show aan zo'n 1600 kinderen te laten zien. Een van die scholen is de Zilverberg in Overasselt. Idee gekomen om deze B-Boys Tour te gaan houden? Nou, we hebben dus... Het is dus de vrolijkste week van het jaar. Het is Kinderboekenweek. En tijdens de Kinderboekenweek programmeren wij altijd voorstellingen voor scholen om naartoe te komen, horend bij het thema. En dit jaar dachten we zoiets, dat kunnen wij zelf eigenlijk ook. We beginnen dus eigenlijk om te denken vanuit het thema bij mij thuis. En dan gaan we denken van, nou, wat zou er dan bij passen en wat kunnen wij? Want wij kunnen ook niet alles. En bij ons is het uitgangspunt echt leesplezier. Dus bij ons staan de boeken en het plezier in lezen en taal, dat staat voorop. En daaromheen gaan we dan het programma bedenken. En nu was het, wat ook wel hielp, was deze mooie bus waarmee we dan de schoolpleinen op kunnen. En ja, en zo vormt er zich steentje voor steentje langzaam het programma. En dat is er gelukt tijdens de Kinderboekenweek. Met het thema Bij mij thuis gaan de Beep Boys elke ochtend langs scholen in de regio. Ja, en wij hebben dat zo opgelost, dus dat we eigenlijk ons huis meenemen naar elk schoolplein. We zijn namelijk met onze Beep Boy bus en zo hebben we elke keer ons huis met ons. Ja. Nou, elk huis is anders. En met de Kinderboekenweek wil je eigenlijk een inkijkje hebben in iedereens huis. Sowieso in de boeken heb je natuurlijk allemaal hoofdrolspelers in het boek. En die hebben allemaal een eigen verhaal en een eigen thuis. En eigenlijk ga je met de kinderen ook eventjes een inkijkje krijgen in wat ze eigenlijk allemaal thuis doen. We houden heel erg van lezen en van boeken. Dus de boeken die we laten zien tijdens de voorstelling, ja, dat schuurt heel erg tegen het thema. Dus dat is al heel erg leuk. Nou, we hebben een heel stapeltje mee en daar gaan we dan ook stellingen spelen. Spelen met de kinderen, dus die kunnen dan reageren op waarom ze dat ene verhaal wel goed vinden of niet. Voor de leerlingen is het wel even wat anders dan een normale les. Ze zijn heel erg benieuwd, want ze weten nog niet wat er gaat komen. Dus ze hebben wel voorstukjes al gezien van de Beep Boys. Dus ze zijn wel heel erg benieuwd wat er gaat gebeuren. Nou, ik denk dat het überhaupt al leuk is dat ze iets van drama zien. Dus cultuur en een stukje voorstelling, dat zien we hier ook niet zo vaak. De leerlingen hebben er in ieder geval zin in. De Beep Boys staan hier achter mij. Wat verwachten jullie te gaan zien vandaag? Een soort van voorstelling, want ze zijn allemaal dingen aan het klaarzetten. Oké, en hebben jullie er een beetje zin in? Ja, het lijkt me heel leuk, dit thema. En denken jullie dat jullie hierna ook meer willen gaan lezen door deze voorstelling? Ja, ik denk het wel. En dan kijken we even naar de sociale media. Politie Nijmegen laat weten dat zij maandagavond met de EOD mee zijn geweest om een granaat te laten springen. Deze werd gevonden bij een niet nader genoemd appartementencomplex in de stad. De granaat komt waarschijnlijk uit de Tweede Wereldoorlog. Ja, en Foxweb meldt dat er tijdens het 100-jarig jubileum van Radboud Universiteit toch geen optocht komt met hoogleraren over het Keizer Karelplein. Dit stond aanvankelijk wel gepland, maar vanwege de recente meldingen van grensoverschrijdend gedrag wordt hier nu vanaf gezien. Nu wordt er alleen een ronde door het Concertgebouw De Vereniging gelopen waar de zogeheten Eeuwfeest plaatsvindt. Ja, het lijkt erop dat we vandaag toch wel echt voorlopig de laatste mooie najaarsdag hebben gehad. Vanaf morgen zal het weer langzaam gaan omslaan. In onze regio zijn we morgen pas als laatste aan de beurt, waardoor het overdag nog best aardig kan zijn. Maar in de avond krijgen we dan echt met regen te maken. De temperatuur is nog wel aan de hoge kant met 22 graden.
De dagen erna krijgen we met wat onstuimig weer te maken. Het zal vaak gaan regenen en ook een stuk winderiger zijn. In de loop van het weekend zal ook de temperatuur kelderen. Waardoor we in de herfstvakantie ook echt met herfstweer te maken zullen krijgen. En tot zover het RN7 regionieuws van dinsdag 10 oktober. Alle reportages en uitzendingen zijn terug te vinden op ons YouTube kanaal. En houd voor het laatste nieuws onze website in de gaten. En wij zijn er natuurlijk morgen weer. Tot dan!